De Fiskfontein is juster vanuit Tilburg naar het Heerenveen bracht. Een kraan had van de morning Starum het kunstwerk te plak zet in de haven. Maar daar houdt het nog net mee op. Om de Fisk spuitjes zal, moet de fontein omsletten worden op het watersysteem. Hier naast de vis er zit een enorme pompkelder. Daar gaat het water in en dan gaat het water ook weer uit. En in die kelder wordt het gezuiverd, zodat dit er eigenlijk op drinkwaterniveau blijft. Deze is technisch ook nog wel ingewikkeld, omdat je in de onderste rij heb je tandjes, in de bovenste rij heb je tandjes en daar komt allemaal water uit. En bovenop de vis komt ook nog allemaal water uit. Nou, dat moet allemaal geregeld worden. Als het al een keer werkt, is het de bedoeling dat mensen ook in de fontein kunnen. Het moet een speelobject zijn. Daar kan hij ook tegen. Het is natuurlijk vooral voor kinderen. En het is fantastisch, allemaal water, het is echt een speelobject. En daar zullen nevens verwachting een soort mensen willen van haar. Ja, dat wordt de lieveling van alle fonteinen, denk ik. Alle kinderen die komen hier straks de poortje bouwen en in die fontein te springen en dan gaan ze op de tong zitten. En die mensen die maken allemaal foto's, dat kan niet missen. Op 18 maart worden alle 11 fonteinen officieel openen.